Organisaties in de internationale financiële sector op Curaçao hebben een brief gestuurd aan minister-president Eugène Ruggenaat en minister van Financiën Kenneth Gijsberta. Ze willen dat internationale deskundigen worden ingeschakeld om de problemen rond de centrale bank van Curaçao en Sint Maarten op te lossen. Op Curaçao maken de lokale organisaties zich zorgen over de huidige situatie rond de bank. Die heeft vanwege recente incidenten internationaal imagoschade opgelopen. Sinds 1 januari is Curaçao verantwoordelijk voor de kosten die moeten worden gemaakt om de raffinaderij draaiende te houden. Om dat te kunnen betalen heeft de Curaçaose regering gisteren een heffing aangekondigd van 2,3 cent op brandstof. Het gaat om kosten voor een transitieperiode die duurt tot de Clash Groep de raffinaderij overneemt. Volgens minister-president Eugène Ruggenaat en minister van Economische Ontwikkeling Giselle McWilliam zijn de gevolgen van de heffing op de brandstof niet groot voor de economie en de bevolking van Curaçao. De komende 3 jaar zullen er onderhoudswerkzaamheden worden uitgevoerd aan de Julianabrug. Dat gebeurt in samenwerking met Rijkswaterstaat in Nederland. Minister van Verkeer, Vervoer en Ruimtelijke Planning, Zita Jezus Leïtou, kondigde dat gisteren aan. Ze benadrukte dat de werkzaamheden al langer gepland stonden en niks te maken hebben met het incident van 16 februari. Toen botste een deel van een nieuwe kraan tegen de brug. Volgens de minister heeft dat nauwelijks schade aan de brug opgeleverd. Het ministerie van Justitie heeft gisteren bekendgemaakt dat niemand zijn of haar mobiele telefoon meer mag meenemen tijdens een vergadering met de minister van Justitie. Personen kunnen voortaan hun telefoon in een kluisje bewaren voordat ze de vergaderruimte met de minister betreden. Het ministerie van Verkeer, Vervoer en Ruimtelijke Planning heeft vorige week op 20 februari 17 alcoholcontroles uit laten voeren op Hato. Dat gebeurde onder vliegend personeel van lokale en internationale luchtvaartmaatschappijen. Bij alle controles bleef het percentage beneden de limiet. De actie was niet aangekondigd van tevoren. De Extra meldt vandaag dat een uitspraak van de rechter wordt uitgesteld. Het gaat om de zaak die oud-minister-president Gerrit Schotten had aangespannen tegen 2 oud-medewerkers van de Curaçaose Veiligheidsdienst VDC. Die 2 zouden bijna 10 jaar geleden vertrouwelijke informatie over Schotten en zijn partner hebben gelekt naar de media. Het ging om verschillende meldingen bij het meldpunt ongebruikelijke transacties. De rechter heeft nu bepaald dat de uitspraak niet in maart, maar pas in april zal komen. Verder aandacht voor het opruimen van de dranghekken langs de carnavalsroute. Dat is gebeurd nu carnaval is afgelopen. De hekken stonden van de Kubaweg tot aan het Brionplein en zijn gisteren allemaal opgeruimd. Nu moeten alle stellages worden opgeruimd. Dat moet gebeuren voor aanstaande zondag 3 uur 's middags en het is de verantwoordelijkheid van degene die ze ook hebben opgebouwd.